Goeie, en welkom bij Noorderwien. Joets met een lang peteer, met een man die, nevens mij staat is een van de weinige Friese labels nog in staan hoort. Hij is het zelf begonnen trouwens en hij viert een feestje. 4 jaar lang is hij nou onderwijs met audiosport. Ik heb toen Theo van der Veer. Mooi dat is de best. Welkom. Dank je. Ja, een van de weinige labels nog in Friesland, denk ik, of net? Ik denk het wel, ja. Wobbe van Saaien brengt nou wel eens wat uit, denk Ja. ik. Maar dan hebben we het ook begonnen, denk ik. Of Ja, net? ik weet niet of er nog wat dance labels binnen. Ik heb niet heel veel zicht op, maar Ja. Wij hier een tophoog. klopt. Met Jos Haier. Wij hier een Marista, met Maris de Boer. Laten we maar even wat naam voor droppen. Wij hier een Universe natuurlijk, met Bobbe van Saaien. Ja. Dat die een traaie romrofte labels hier in Friesland. Zeker. Dus kunnen mijn grote films is het dan toch? Hier is het überhaupt iets met die labels, koersen? Ik koop Tophol ook wel. En Marista koop ik wel. Maar wat wel bij exact ding, dat weet ik niet echt zicht op. Die ziet ik wat meer in de blueswereld. Ja. Ik wist het, ja, dat weer een blinde vlek voor mij. Dus ja, ik denk dat Tophol, ja, dat zit wel wat meer in mijn strutje. Marista, ja, dat kijk natuurlijk je Reboel, je koek iedereen, dus ja. Dus ja, dat. Ja. Begint aan hoe vroeger haar en die muzikale achtergrond. Hebben we het leven onteerd. Maar eerst nemen wij audiosport. 4 4 Time flies of net? Ja, we hebben het niet, ja. 4 van plezier, maar ik een heel soort stress. Dat, ja. Maar wie was hij de aanleiding om ermee te beginnen überhaupt? Ach, het wie de coronatijd. Dus ja, je moet maar wat. En ik was een keer bij mijn vrienden muzikant en die zei, ja, nou hebben we een plaat uitmaken. En we kunnen het spelen en we weten niet wat we er maar moeten. Toen kwam ik thuis, jongens, en ik dacht, misschien weet ik wel wat we er maar moeten. Toen heb ik hem opbellen, hadden we mailed, weet ik vol. Toen zei ik van, nou, is ik wat dat ik dat uitbreng. Nou, van die ene kwam het horen dat, ja. Vertel even een leek, wat doet een label? Een label, die brengt platen uit. Of Marx is een platenmaatschappij. Ja, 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 ik doe ook maar wat, wist je hoor. Nee, goed, ik bedoel, dat is natuurlijk heel erg verhoren. Vroeger is het een label, een platenlabel, dan wist je echt, die brengt platen uit. Maar ik bedoel, Tjintwurg, binnen dingen die digitale distributie doornemen, zeg ik labels. Ja, ik breng fysieke platen uit. Vinyl, cassettes af en toe. Maar de core business is vinyl. Dus ja, die breng ik uit samen met de artiest. En daar bedenken we dan een plan omheen. En ja, ik draag zorg voor het productieproces van het fysieke product. Hè, de opnames binnen maken, die meestal die dragen de muzikant nog. En dan iemand bij de fabriek, dan is het wachten tot wat kleren is. dat ik iets weet van bands en muzikanten die dan hun plaatje persen litten. Dan hebben we het in dit geval even over vinyl bijvoorbeeld. Maar dat dorst ook een prot. Ja. Altijd stress, want die denken ik ben nooit op tijd. En als de band het verkeerde label. Nou ja, dit is natuurlijk even de dark side. Maar, Ja. maar in hoeverre hast u daar les van? Of omdat u dat label hast, wist u de paden correct wat beter te vinden? Nou, ik denk niet dat er de juiste paden in. Doe echt de klassieke stress. Ja. En ik bedoel, het is meer op Pico dat een plaat niet oude weer op een release party. En de Kietel Lastic, dat is maar iemand door. Ik zei, eigenlijk is het altijd een loterij. Het is nooit, cd's brengt, dat stuurst op, die audiofiles. En dan wist dat binnen een paar weken gewoon dat product. Punt. Maar vinyl is het altijd, het komt zakrek, maar het snijden van de lakkers en ja, de testpersingen, dat is, ja, je moet ook geoefend wezen om bepaalde details te hebben. En sommige mensen kennen dat en dan zie je me er ergens in de murren van wat moest nou, want ik bedoel, ja, je moet wel een mooi product leveren en daar moet de artistiek achter staan. Dus dan ga je vaak, als een testpressing niet goed is, dan ga je een traject in van dat op te lossen. En dat is soms heel lastig. Soms zit je mooi in een platenperserij die dan niet jaren wat jou jaren. Dus dan is het een beetje
Channelkuip is hoor. Ja. Wat is de vijfde fabrikant wat betreft vinyl, als de terror hast? Nou, ik werk er natuurlijk voorheen met die beroefs, hier Ja. in Lauwert. Dat is goed compleet gestrand. Ja, helaas. Komt er nog een herstart? Er is een herstart gaande, dus ja, ze zijn de boel weer aan het op. In Friesland? Ik geloof dat ze buiten de provincie zitten. Ja. Ja. Maar ik werk hier momenteel mooie horenpartijen. Dat, ik ben natuurlijk toen ik om je heen ging zijn, dus ja, en vooralsnog voldoet dat. Dus ja. Ja, want de laatste band die ik sprust, die had het echt perselen. Nou, dat ging in hun geval via Madrid. Oh ja, ja. Maar ik praat er laatst met mijn oren, dat ging weer via Polen. Dus, Ja. dus Polen en Tsjechië ben vaak voor de klassieke land. waar rent die een route? Ik werk hier maar een bedrijf in Breda. En ik werk hier maar een bedrijf in Parijs. Dat, ja. Dus dat internationaal. Doe je er nog wel wat op CD of is het toch vooral vinyl en misschien ook wel cassette nog? Ik heb dit hier wel 2 cd's uitgebracht. Maar wat ik zei, vinyl is toch, daar lijkt mijn hart. En dat is, ja, ik weet niet, op een woord meer is dat toch het mooiste. Dat, ja. Maar goed, soms is de vraag er nooit van een artiest en dan, ja, het is niet dat er een samenwerking getrokken is, maar. Want ja, misschien, ja, ik weet niet hoe ik dat uitlezen maar als ik daar jog en hoe je in dat werk zit, dan ben je net de klassieke platenbaas, is dat vroeger weer. Ik weet het niet, ik weet. Met foute contracten en Nou, hoe zocht hij je eigen rol daarin? nou, ja. Ja, een begeleider. Ja, daar gevoel ik er vol mee bij. Van, Sociaal worker. haast wol, ja, nou ja, Ja. maar net de klassieke. Nee, maar ik bedoel, ben ik niet in dit vak in om er heel soort geld aan te verdienen. Dit is puur die liefde voor muziek. Jij zo'n soort muziek wat jij het met worden en wat. Ja, dat denk ik, dan moet ik dat maar uitbrengen. Maar kist idealistisch wijzen in dat opzicht? Nou, ik heb dat wel een beetje bij schaven moeten. Ik wil, mijn eerste periode wil ik alles uitbrengen, wist je wel. Oh, de prachtige, ik krijg een mooie demo binnen, dit moet uitgebracht worden. Nou, we weer een plaat uitbrengen. Nou ja, dan zit die zolder op een gegeven moment vol. Lichtelijk overdreven natuurlijk. Maar ik bedoel, je moet er natuurlijk wel een beetje reëel wezen van, hey, slaat dit on of het de band een beetje een achterban. Ik bedoel, het is altijd een lotterij, hè. Maar ik bedoel, ja, je kan niet alles uitbrengen. Nee. Ik bedoel, ik of lekker experimenteel duister. Ik bedoel, dan, misschien ken ik het. Ik vind het hartstikke mooi. Maar ik bedoel, als ik er maar van hier van verkeep en hier van fut jou, dan zit dat niet op, is toch? Dus nee, Ja. ik ben wel selectiever te werk. Dat, ja. Ja, want hoe zit dat? Ik bedoel, de ervaring leert ik bij mij als programma maken. Dat op een gegeven moment muzikanten weten die wat te vinden. Ja. Net alle keer. Soms zie ik zelf ook nog dingen op. Want ik, dat vind ik te gek. Ja. Maar in het generaal weet een heel veel mensen die wat te vinden. Ja, Maar dan was het nog naar het publiek toe. Dan was het iets verkeerd, letterlijk. ja. Hoe dreig is dat anno 2024? Heel dreig. Want de wereld is een jungle worden met alle social media en bubbels en weet ik veel allemaal. Daar mag toch wel iets analogs Ja. over keepje. Ja, nou ja, ik bedoel, de persbenadering is natuurlijk ik ben heel makkelijk. Dus ik bedoel, we zijn hier altijd van harte welkom en even dank. Maar ik bedoel, dan houdt het gauw op. Het is lastig om, sowieso de landelijke pers. Ik bedoel, als je niet uit de Randstad komt, dan stiesel met trein al achter. En dat is natuurlijk een hartstikke mooie uitdaging om hier vanuit de provincie toch iets trottelen te brengen. Ja, maar dus is wel wat in de alternatieve hoeken. Dan komt het gauw uit bij Kink FM, 3FM. Ja. Ben jij nog ingegangen of is dat eigenlijk al? Er is wel een ingang. Ik bedoel, er zijn wel eens singles die de radio hellen. Dus voor de rest is het wel heel lastig, ja. Hast jij wat hoor dan? Ik bedoel, dat is wel leuk dat 10 plaats bij radio komt. Ik bedoel, dat is fantastisch, dat snap ik. Nou, ik kan een week opteren op social media. Ja, precies. En daar is weer platen op verkeepje. Nou, dat is heel dreig. Ja. Ja. Hoe waar verkeerd is het? De liefhebbers. Ja? Ja, en wat ik zie, bepaalde bands hebben een grote achterban. Dat verkepen dan wel, hè. Want wat ben meestal de oplages of wisselt dat heel erg? Ik begon met 200 sticks. En nou, 150, 100, dat is momenteel, ja. Ik heb hier een oplage die van 300 sticks. Natuurlijk een internationaal artiest.
Ja, maar momenteel zit ik op 100 sticks. Ik bedoel, je kan altijd bijdrukken. En meestal rekken Stibo kwijt. Ja, van een groot deel wel. Ja. Mag die nog zelf inpakken en op de bus gooien? Hoe zit dat eigenlijk? Hoe vier gist daarin? Ja, zeker. Ja, hè? Daar ik ben voor, hè? Nee. Nou, die zit dus in te pakken. Nee. Dat wordt hoort alle hetzelfde van. Ja. Ja, nee, maar dat is ik het leuke. Dat, ja. Ik bedoel, ja. Dan krijg je die dingen heel bij de klant. Nou, daar ben wel mooie dasjes voor te bestellen die vrij stevig binnen. Dus ja. Dus dat komt wel goed. En dan besteden we een notitie achterlaten voor de post. Ja. Wat bereikbaar is. Ja. Maar dan gaat het natuurlijk hartstikke netjes mee om. Ja, dat gaat wel goed dus. Meestal gaat het wel goed. Jij was verhaal, maar dat is nog niet. Maar mijn plaat heb ik er nooit wat aan. Maar waar heeft een klant om te zitten? Of gaat dat hele verhaal toe? Eigenlijk gaat dat de hele verhaal toe, ja. Ja, dus Sonona krijg ik weer eens even een bestelling binnen van de weekend nog uit Australië. Amerika ik wel. Spanje, Frankrijk ik wel regelmatig. Duitsland, dus ja. En hoe ben je dan bij die kamer? Is dat al in via internet toch wel? Ja, ik zit op Bandcamp, dus Mami Label. Dat is een platform waar die wel goed voor de muzikanten zorgt. En die echt een heel groot deel. De muzikanten die kennen, muzikanten en labels die kennen hun product eigenlijk bijna 1 op 1 verkopen onder de klanten. Ik bedoel, daar bloedt heel weinig van de strikstok in je verder. Ja. Bandcamp. Want wordt er digitaal nog wel eens een nummer verkocht? Ja. Wat wij in het vrienden er wel eens dingen, MP3 of WAV. Ja, ik hoor je. Ja. Dat bestaat nog steeds. Want het is al je streaming, hè? Ja. Nee, als je dat kerst bij Bandcamp kerst dan inderdaad kerst al wat fysieke producten kopen. Kerst de dingen gewoon streamen. Maar dan kerst ik inderdaad een MP3 kopen of een WAV-file inderdaad. Dat, ja. Wat is die grootste succes ontnoten best? Mijn grootste succes? Ja. Poeh. Ik hier er even nog nooit dacht. En dat heb je nou weer aan het zitten. Nou, ik ben maar William Seeds Transport Music ben ik nou bij Leo Blokhuis geweest. Dat vind ik natuurlijk superleuk. Moonloops heb ik in het begin eerst een paar singeltjes van uitgebracht. En daar heb ik Airplay maar gekregen. En ja, dat eigenlijk wel. Ja, en er is een dame in Wales die regelmatig draait wordt op BBC Wales. Dus ja, dat bent toch liedje. Maar leuke succesjes, ja. Ja, en de juridische kant van zo'n dame uit Wales, bijvoorbeeld of uit Friesland, Moonloops, die je nou in Friesland. Pak dan de wereldwijde rechten? Hoe werkt dat, Simmer, bij die? Of zei je, ik pak alleen in Nederland, of in dit geval van die dame uit Wales. Hast du nou echt de Wales gejocht? Nee, ik heb... Want dat is voor die commercieel wel interessant bij dan. Ja, en zo daarom ben ik zakenman worden. Want de rechten die liggen helemaal bij de artiest. Ja, dus ja, het gaat puur om het product. Want zij een hit wordt in Wales en de BBC pakt het op en Great Britain valt voor haar in muzikaal opzicht. Dan hoop je dat die plaat gewoon verkopen. Maar dan best u spekkeper of net? Als die plaat verkocht wordt wel, ja. Ja. En natuurlijk een heel groot succes is natuurlijk Electro Bardo. Ja, dan maar we daar nog even aan. Dat is wel heel aardig. Dan komen we daar... Ja, Theo de Jong, Sreens, die link. Nee, we hebben dus deze keer ergens met een verdienmodel bij. Ja, dat is puur het fysieke product. Ja. Maar die mensen, ik was in Wales en ik die dame op de Welshke radio. Ja. Dan komt het bedij uit en dan stuurt de plaat vanuit Nederland naar Wales, toch? Nou, in dit geval het zij een aantal platen... Ja, nee, maar even theoretisch. Dat ken ja. Zij had net een perser of een label in Wales. Nee. Die platen, dat begint bij mij. Ja. Gebeurd was dat ik in het buitenland liet persen. Ik heb in het verleden, ik was een plaat in Amerika liet persen. En dan ging het eerst naar de artista. En dan gingen we de omgekeerde way. Ja. Maar dan wel via mij natuurlijk. Zo. Ja, dan kun je tijd winnen en distributie en kosten en de hele mikmak. Ja, klopt. Ja. Dus. Ja, dat is misschien net als zakenman hierin stapt, maar dat best het wel, denk ik, van een pad mogen wezen, zo staan is gewoon, of niet? Ja, je moet wel wat zakelijker wezen. Dan denk ik was op wezen terug treden. Nou ja, en ik denk door schade en schande, of niet? Of valt dat wel wel, ja. Of hast du een redelijke artiestenclub om die heen die daar echt wel heel relaxed in stingen? Ja, ik werk je natuurlijk niet, maar de meeste commerciële artiesten in die zin. Dus, nee, maar het leeft ook de muziek, vooral de historie ervan zit natuurlijk bol van de conflicten en het gedoe en de rechtszaken en discussies. Voor mij is de band met artiesten heel belangrijk, ja. Ik bedoel dat wij terug in je door kennen en ik buiten de zaken ik een bak koffie kunnen drinken.
Vandaar een beetje dat sociale werk. Nou, precies, ja. Had ze vaak op de telefoon in paniek buien? Of net? Nou, stel je hun altijd Ja. meer problemen. Nee, maar een mooi voorbeeld is natuurlijk eigenlijk dat een artiest uit Amerika, die wil heel graag komen op mijn feestje komende sneuren. Omdat deze baan heel goed is. En dat is natuurlijk een betere waardering, mooiere waardering kan je niet krijgen. Ja. En overigens, alle artiesten willen graag komen. Ja. Maar deze jongen die zou ik wil hier echt bij wezen. Dus, Hoeveel artiesten had je op dit stuit? Hoeveel, waar zit je op? ja, dus je kent niet echt een vast roster. Ik bedoel, ik breng plaat nu, maar dan ben je op artiestenwerk. Mooi samengewerkt voor de volgende plaat. Och, nee. Hoeveel releases has die nog? Ik heb 26 vinylplaat nu gebracht. 26. Dus gemiddeld 5 à 6 per jaar. Ja, Dus, ja. Wat wie de eerste? De eerste was Sundays. En dat wie een Amerikaanse band uit Chicago. Die heb ik zelf benaderen. Dat wie niet die band waar ik mooi die muzikanten in de tuin zit. Tijdens de corona. Maar deze band die ik zelf benaderde. Ik draaide die plaat die ik zelf vond op Bandcamp. Die draaide ik al een tijdje. Ik vond dat echt een prachtige plaat. Light in All of Us. Luisterde die plaat meestal? En ja, ik wil die plaat kopen. Maar ze ging geen plaat uit. Dus nou ja, wat is er dan makkelijker oplossing dan zelf die plaat uit te brengen? Dus ik heb ze omschreven van, hey, ik zie dat je een hartstikke mooie plaat hebt uitgebracht. Digitaal. Ik ben Theo en ik kom uit Friesland. Ja, precies. Nou ja, dank je de Zal ik eens wat platen van je uitbrengen? Dank je de deur niet hebben. Ja. Dus nee, ja, dat is op vertrouwen. En achteraf, jongen, dan denk ik, ja, die mensen die lezen hun product ik in handen van iemand die ze niet kennen. Ja. Dus, nou, misschien troffen ze het correct met mij, maar... Nou ja, nee, maar het betekent even dat... Ja. Hoe is het er eerst is dus? Precies, en je moet je wel nodig je komt natuurlijk van, hey, dit ben de rechten en de... Nou, plichten binnen we nauwelijks, maar dit ben je bruchten en... Hè, dus... Ja. Ja, precies. Plus is hoe ik weinig misging voor hun in die zin. Dus ja, dus dat weer de eerste plaat. En dat weer mooi hiepener. Ja. Ja. Nou, een stukje wat verder in ieder geval. Ja, zeker. Ja. Hij stond een verste prijs trouwens. Waar ze van verkepest? Ik ging net voor de hoofdprijs. Ik zeg van de week weer een plaat die ik op zich wil graag hebben. Dat wie wil dubbelaar, maar die kostte €50. Ja, ze worden wel heel erg nieuw. Dit is zo het geld. Dit is zo het geld. En Het wordt een beetje een elite hobby, hè? Ja, precies. Ja, en ik bedoel, ik vind ik niet altijd terecht dat het hoeft niet. Nee. Hè, er is nog een tussenprijs tussen een tientje en €50. Nou ja, daar was wel, nou ja, net helemaal van besteden, maar Ja. die business erop Dat draaien. is wel een deel business, ja. Nee, normaliter zit ik op de €20, €24. Ja. EP, zaalnummers, €20. Maar goed, iemand uit Australië dat bestelt, dan komt er behoorlijk wat verzendkosten bij. Dus Ja. dat ben wel ongeschaffen. Dus, Ja, met jullie hoef ik niet te betalen. nee, dat is goed. Heel twee. Dus ja. Is alles op gevoel? Hey, dat vind ik een toffe artiest, dat vind ik een toffe band. Ja. Die plaat vind ik oké. Eigenlijk wel, ja. Het is vaak eerst dat ik even een oude praat, even een bak koffie drinken. Ja. Want ik drink graag koffie. Ja. Hè? Dus dat is altijd pure winst. Ja. Nee, maar dat is op gevoel. Ja, en hoe stiet iemand erin? Hè, ik bedoel, de artiest sluit het niet helemaal in mijn hand en ik lees het niet helemaal in. Dit is een proces wat we samen omgeven. Hoor. Ik voeg mij eigenlijk een beetje bij zijn band als het ware. Ik ben dit derde, vierde band. Ja. Nou ja, maar ja, ook een muzikant zit oors in de wedstrijd. Ja. Ik ben hier had ongelooflijke ambities. De oren zijn ook door van de lol. Ja. De ene komt letterlijk uit Amerika. Ja. Die zullen oren approachen dan in het Wales of uit Friesland misschien. Ja, die dame uit Wales, die kwam van oorsprong trouwens ik uit Amerika en die had wel mijn groot label zit. Maar dit terzijde. Maar nee, maar inderdaad, dat verschilt, ja. En ik bedoel, dat zit voor mij, daar groei ik zelf ook in mooi, wist je. Ik bedoel, de artiesten die nou bij mij komen, die ben ik steeds wat bekender. En dat is wel heel erg interessant en leuk. Ja, dus er zit wel groei in. Ja, en daar groei ik zelf ook weer in mooi. Ik bedoel, een artiest die, landelijk iets meer bereik heeft, dat is voor mij heel interessant. En dat ik wel leerzaam. Audiosport is een bedrijf. Ja. Hoe ingewikkeld of juist net is dat ze wel gewoon om dat te doen? Als de hele bureaucratie, regels, Nee, het valt eigenlijk mooi. invoerheffingen, weet ik wat, contracten. Is het complex om iets om te doen of net? Nee, valt mij wel mooi, maar misschien doe ik iets verkeerd, ja? Maar nee, we stellen altijd wel een contract op. Hè? Een overeenkomst neem ik het dan. Contract vind ik zo. Ik bedoel, ja, dan
Nee, maar ik denk dat juridisch alles Ja, echt deel zeg maar. Zoals elkaar staan de belastingnoos op te voorzien of weet ik veel wat. ja. Maar goed, ik bedoel wel binnen een bepaald bedrag. En ja, dus... maar ze is sowieso mooi een overeenkomst met artiesten. Dus dat ziet gewoon zwart op wit. Ja. En ja... Het is toestand. Ja. Ja. Maar soms dan denk ik wel eens, het is zo wel fijn wezen om iemand erbij te hebben. Maar aan de andere kant word ik weet niet, ik weet niet het hand. Ja. Die stoel is wel heel persoonlijk, hè? Wat zei je zo? Die stal, zeg maar, die artiestenclub, Ja. dat is wel echt die club, had ik Ja, het idee. dat is natuurlijk op mijn gevoel, mijn emotie. Klopt. Ja, dat leidt ik heel dicht bij mij. Ja, dus dat... Ja, eigenlijk, ik denk ik niet dat ik het kan delen. Nee. Nou ja, dat zei jij. Dat denk ik, ja, het is ook wel heel persoonlijk. Ja. Smaak, met omgang met meesten. Precies, ja. En ik denk dat dan die samenwerking, in ieder geval van misschien met Krien bij, dan zit in de samenwerking met artiesten. Als dat samen een traject in zit, het oppakst van, we gaan dit samen oppakken. Ja. Dus dan hoor je er niet in bij. Nee. Ja. Ja. Nieuwsgierig verhaal. Ja. Even naar wat acts. Laten we mee beginnen. Black Box Red. Black Box Red, ja. Dat is mij die laatste release die het hast. En, of de meest actuele. De laatste klinkt zo dramatisch. Ja, Kijk, ja, nog mee op, ja, dat is het zo. Want laten we even naar de acts gaan. Een duo, draait al jaren mei. Ik denk dat ze beide Friesland waren met die Ja, Baltic. ja, beide Friesland waren. Flauw. Redelijk heftig. Ja. Muziek, gitaar georiënteerd. Er wordt elektronica bij. Ja. Vertel eens wat door die plaat als het wordt. Die plaat, ja, het is... ten eerste is het hartstikke mooi dat ik mijn werkje maak. Ik volg je al... toen ik nog vrijwillige dingen in de muziek. Dan ben ik een paar keer geïnterviewd en zo. Dus dat, en ik ben altijd wel fan. Dan komt bij jou natuurlijk wel op een gevaarlijk gebied. Maar nee, dat wil altijd wel iets van... Ik zou altijd nog wel een plaat van hun uitbrengen willen. Ja, dat is nou dan gebeurd. En ja, de plaat is weer ouderwets Black Box Red eigenlijk. Dus, Ja, Lisse Zut voor de leek. ja, zang, gitaar, drum. Dat is het eigenlijk. Luister je. Ja, het is scherp, het is alternatieve muziek. Ja, precies. En toch ik ben heel vernijend. Ik bedoel, het is wel weer een typisch Black Box Red, maar het is toch ik word heel vernijend. Zij zich weer vernijdt, weet je wel? Prachtige artwork trouwens, we doen ik nog even beginnen. Komt dat dan bij Dijwij, dat artwork, of is dat een keerwerk en komt dat bij hun bij? Dat komt bij hun wel, ja. Zij hebben een vormjouwer die dat dienen. En dat is echt hartstikke mooi. Ik bedoel, maar die singles, dat weer een hele mooie opmaat naar de plaat natuurlijk. Dus, en de plaat is natuurlijk in Friesland ik opnam. Bij Cloudmind, Abel de Grefte, producer. Daar een soort mijn werkje. Het is ook een hele friske productie. Dus. Ja, precies. En inlauwen dus ik nog. En zij vonden dat ik heel mooi om het echt een lokaal product te laten maken. En, en bij een lokaal label te brengen. Ja. Dus ja. Black Box Red. Ja. Leuk dat je dat oppakt. En ik moet zeggen, het artwork, dames en heren, zullen er vooral eens even naar. Het wordt een beetje dark side-achtig. Het is wel intrigerend. Ja. Zij nemen hun muziek Ghost. Dit is geen Radio 2 overdag popmuziek. Nee, zeker niet. Nee. Echt, maar eigenlijk vanuit een hele andere hoeken. Electro Bardo. Electro Bardo, ja. Er zit een bijzonder verhaal achter. Theo de Jong is zijn broer. Ja. Het Jetse, die binnen natuurlijk muzikaal behoorlijk geschoold, om het zo maar zo drukken. Ja. Theo de Jong kennen we van de Serenes. Ja. Werkt weer in Frankrijk en al een jaar of zo, 8, bij zijn met beiden. Ja, ik neem het maar even een soort elektronisch project te doen. Ja. Daar heb ik met Noorderwind nog wel wat aandacht aan, jong. Ja. Hoe komst je hoe stapt je in zo'n project? Want op een gegeven moment had zij contact met die zocht. Ja. Ik moet nog even misschien iets disclaimer. Zij hebben dit project destijds opgenomen. Ze zijn uiteindelijk begonnen met Paul Dokter. Ik van de Serenes. Dus dat weer natuurlijk, machinetarijen en zij een beetje de basislijn van wat nou Electro Bardo is. Hoe pak ik dat om dan? Zo is het. Ik ben koffie drinken eerst. En ja, hun ambities liggen heeg. En terecht ik bedoel, zij was zelf zo, ze ben geschoold.
zijn natuurlijk een soort mooi maken. Vooral, ja, Theo dan natuurlijk een soort verderkamer, om het zo maar te zeggen. Nou ja, en de Swings Lewil is gewoon een van de beste bands ooit uit, misschien uit Nederland. Maar Ja, nee, zeker. Ja. Top 10, vind Ja, ik persoonlijk. en ik bedoel, de meesten van mijn generatie, ik denk dat die gewoon, nou, wanneer is die plaat uit? 30 jaar verleden. Ik denk dat die 30 jaar wachten hebben van wanneer komt er nog eens een keer iets uit. Nou, daarna ben er op plaat nu, het komt van Theo. Maar ik bedoel, ik denk dat die daarna altijd elke dag wachten hebben wanneer komt er nog eens wat nieuws uit van Theo. Ja. Hè? Dus ja, en dit project doet hij dan met Jitse. En ja, Jitse is echt, ik een hele goede muzikant. En ja. Het was heel uitsprutsen verluren, hè? Ja, hele mooie man. We willen dit net. En Nee. heel erg... Nee, precies. Dus je deelt dan, ik vind een uitdaging voor mij. Dat is, ik bedoel, tijdens dit proces heb ik weer heel soort leerd, wist wel. Ik bedoel, ja, die man die weet hoe de industrie werkt. Of althans, voor een groot deel. En ja, dan leer je er ik weer van. En ik bedoel, dat pak je samen op. En dan, ja, zij leren ik weer dingen van mij natuurlijk, aan de andere kant. Is ik wat landelijke aandacht voor? Ja. Kun je dat merken dan? Van, hé, dat is wat we kunnen. Net bij de Volkskrant let er even wat... Hoeskraun, ik sta aantal toonaangevende weblogs zetten naar Hoeskraun, muzikale weblogs. En bij Leo Blokhuis in de playlist van Spotify. Ja. En ja, dit is een van de weinige releases die helemaal uitverkocht is. Zo. Ja, dus dat is, ja. Natuurlijk speelt dan natuurlijk mooi dat het eerste naaiwerk van Theo is naar de Serieens. Maar het is natuurlijk een hartstikke goede plaat, EP. Ja, nieuwsgierig verhaal. Ja. En, maar ja, Tisa, dan is dat echt zo'n project dat je eerst gewoon op tafel zitten. Eerst maar eens even jaren wat zij willen. Ja, nou ja, ik bedoel, ja, je zit er wel, het Blue natuurlijk meestal, maar het is wel Theo de Jong van de Serieens. Dus, ja, Jits hebben we iets meer gesproken op tafel. En ik heb nou ook geregeld contact nog met Jits. Ja, fijn contact, dus ja. Zij ben dan in de studio dwaande. Ja. Waar begint die verhaal? Want die plaat wie in principe al kleert, denk ik. Hè? Ja. Productioneel, qua sound. Ja. Had je dan nog de neiging om die dat zien te bemoeien? Of Nee. dit is het gewoon? Dat is het, ja. Dus, want zij lieten mij dat jaren en dat vind ik goed, wist hoor. En dan, ja, ik ben niet een muzikant, hè. Dan heb ik maar in een band met elkaar zitten. Had je überhaupt wel eens bemoeid met productie, all mixen, mastering, dat hele proces is maar? Nou, je wordt er wel in betrokken natuurlijk. Maar ik bedoel, ik ken nooit, ik zou mij nooit een veto aan of zo, wist hoor. Ik bedoel, ja, je gaat wel in dat proces bij testpersing of zo. Maar dat is vooral adviserend of ja. He, dit is net niet dat ik zeg van dit doen we niet, dit aardwerk past niet. Dus ik heb wel zoiets hand dat sting op het rand van Utjan en toen dacht ik vind dit aardwerk niet mooi, maar dat is sowieso is dat toen weer een beetje verwetteren. Het hele verhaal. Dus nee, in principe bemoei ik me er net. Ik jou als ongevraagd advies misschien. Maar dan zit ik er altijd, ja. Nou, en de nachtbed is natuurlijk. Dat zei van jongens, ik vind me te gekke muzikanten. Ja. En die gaan dan vervolgens de studio in. Dat ze mijn plaat opkomen. Dus ik denk van oei. Ja. Dat vind ik eigenlijk helemaal niet goed. Nee, maar als je daarom sluit we meestal een contract overeenkomst per plaat. Maar dat, hè. En van sommige mensen wist gewoon, wist wat verwacht ze kerst. Dus ja, dan... Nou ja, dat is het risico voor het vak. Dat is het risico, ja. Maar dat is een prot op gevoel, dus. Ja. Kijk, me voorstellen, ja, dat maar behoorlijk klinken. Want ze had mensen benaderd die al een plaat kleer hier en zei, die wil ik wel op een heel uitbrengen. Ja. Maar dan zit ik gewoon bij, die moet er dan nog vervolgens de studio nog eens een keer in. Ja, maar de meeste dingen, meesten benaderen mij dan, hè, als een plaat houden. In het begin heb ik er zelf wel meesten benaderen, maar sinds we komen meestal bij mij of ik dat iemand bezig is en dan zit ik, nou, stuur eens wat. Zo is het wel, dus... Is alles via internet vandaag of staan die platen in King Kong Records hier in Leeuwarden, ik zeg maar wat, dat is nog een platenzaak in Dokkum, in Grauw bijvoorbeeld, snits. Staan ze daar in de platenbakken? Of is het puur eigenlijk toch internet bestellen en dan stuur ze wel op? Nou, beide. Ik liet ze sowieso distributeren door het Plato Concerto concern. Dus dan komen ze sowieso bij alle platenwinkels te lezen. Sowieso van Plato en breder. Ja, maar het is vrij populair natuurlijk, de vinyl. Ja. Dus als je al die winkels bezet had, dan zit ik al op een groot aantal, denk ik. Ja, maar ze gaan het naar elke winkel. Distributie, dat is een... Nee, niet dat ze gelijk naar alle winkels kunnen. Dat ze we vaak in een database zetten of zo. Ja, precies.
En dus, Want hoeveel gaan er specifiek naar de winkels dan? nou, dat is in eerste instantie een stuk of... Maar die maakt dat inkeepje, neem ik hoor. ja. Nou, of ze nemen het in en dan, als ze verkocht worden, dan... Ja, dan laat het risico bij dus. Ja, precies, ja. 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 Dus nou, ja, meestal stuk of in eerste instantie stuk of 10, 15. En dan, dan machine dat ze verkocht worden. Ja, dat is ook zin. En dan hoop je dat ze voortgaan. Ja. Is het vinyl echt zo populair of is het een hype die wij in de media vooral heel erg leuk vinden? Of is de plaatverkip echt een serieus... Ja, het is wel serieus, ja. Ja, hè? Ja. Grappig is trouwens, dat vind ik, wat ik wel geregeld zie, dat de media er nou opdoekt. Hè? Dit is eigenlijk al wat zie je niet gaande. Ja, maar ja, precies. Maar het is wel een media dingetje. Het is al niet populair. Ja. De mainstream media die... Maar merk je dat werkelijk uiteindelijk in de verkeerde? Nou ja, als het niet populair was, heb ik niks verkocht, denk ik. Dat, Nee, maar dat is in de marge ook nog wel een hoop, Ja. natuurlijk. Precies, ja. Nou, ik denk niet dat ik het van de hype met heb, die, zo de nieuwste. Ja. Nee, het is puur, die meesten, dat ben liefhebbers. Dat, maar ik merk wel dat onder de jongere meesten die ik spreek, wel vaak, die hebben vaak wel een platenspeler. En ik heb er nog eens een plaat, Ja, het is een hip iets, hè? Ja, maar sommige hippe trends ben ik heel oppervlakkig. Hè? Ja, dan lijkt het heel wat. Ja. En als je moet afrekenen, dan staat er 0. Ja. Dat, Nou, plus er groeit een hele generatie op die denkt dat muziek gratis is. Hè? En dat is natuurlijk wel verrekt jammer. Ja. Ik bedoel, het gemak van de rol van een platenlabel, die is natuurlijk in die zin wel verminderd. Ja. En dat is ik niet omdat ik, en dat vind ik niet jammer omdat ik nou een label heb, maar vroeger als het ook bij een label tekent, dus dat weer heel wat, wist je wel? Maar sinds word ik geen iedereen ik zelf dingen uitbrengen. Ja. Dat is ook prima, hè? Daar niet van. Maar ik bedoel, de toon aan jou van, ze is bij dat label, dat is er wel een beetje jou. Ik bedoel, ik heb het verleden in Sub op, dat we altijd in de label, was altijd een artiest op zitten, de Homesick had er nog op zitten. Ja. Dan wist wat kreeg, wist je wel? Er zijn binnen meer labels. Nee, wel, hè? Excelsior. Ja. Hè, maar ik bedoel, Sint-Wurg is Spotify toon aangeven. Dat is zo in de playlist, die is dan, dat is heel belangrijk. Bist u daar als label nog mee dwanden om in het goede algoritme te krijgen? Ja. Hast je daar verstand van, überhaupt? Nee. Doe? Nee, maar je gaat je label. Nee, maar goed, ik denk dat niemand verstand heeft van algoritmes. Althans, om ze te kraken. Ik bedoel, dat is, ik vind dat ik heb er een beetje een haat-liefde verhouding mee. Ik weet wel dat de artiesten dat ook graag willen en ik vind het ook zelf ook wel heel leuk. Maar ik bedoel, vertien ik geen keutel mooi. Nee, maar qua promotie misschien en dat via zo'n Spotify playlist, je zei van nou, je bestel hem vooral op vinyl, weet ik. Ja, dan wist ik... Of is YouTube daarin belangrijker, een clip? Nou, ik denk dat de artiestenwerk maar werk is vooral live speel je. Want een Spotify playlist, die zo de weken weer achter hellen. Dus... Het is wel heel vluchtig. Ja, precies. Ja. Dus dat is heel lastig. En dan kiest wel, als het tussen de S10's en de vrouwtjes stiest, en dan stiest het als een lokale band, dan is het wel hartstikke mooi natuurlijk. Maar eigenlijk heeft er maar een week profijt van. En dat is het dan, wist je wel? Ja. Ik bedoel, ja. Maar misschien spreek ik het in en dan heer ik het graag van mijn artiesten. Nou ja, het valt wel even live spelen. Ja. Ik weet het ervaren, komt wel eens even in de Noorderwind studio, maar door 6 artiesten heb ik degelijk deel op podia. Ja. Is dat een onderdeel van de deal? Is dat een onderdeel van die promotieplan? Of is dat gewoon van, nou, ik vind het gewoon leuk om die mensen hier eens naar Friesland te hebben? Nou, wat voor idee zit daarachter? Nou, het is, sinds verleden heb ik een beetje geprobeerd om wat boekingen te doen, echt maar een agency. Dat vind ik heel dreig. Dat is gewoon, en ik bedoel, een poppodium komt niet meer in. Tenzij het een tributeband is. En misschien is een vatprogrammaatje, maar nog wat. Denk ik. Ja, maar de grotere kernpodia, dat wordt al heel lastig. Je bent een beetje afhankelijk van de lietsere alternatievere podia, de Beatrix. Maar ik gewoon een boekwinkel, platenwinkel, Westershow. Ja, de verdienen ze niet zo volle mooi, maar ik bedoel, dat is wel weer een speelplek. En er ben ik wel heel veel initiatieven van mensen, muziekliefhebbers, die of in het kerken programmeren, of in het clubhuis, of weet ik volle. Dat ze het, of huiskamers, die moest centen vinden.
En dat soort, die meesten die dat ik hobbymatig doe eigenlijk. Ja. Dus en ja, voor de meesten, voor mijn artiesten, denk ik dat graag hoe mooi. Ik bedoel, het is niet mijn hoofdtaak. En als zij een boeker hebben, dan zorgt hij wel dat ze natuurlijk spelen. Maar ik bedoel, die meesten die bijvoorbeeld vanuit het buitenland komen, er komen natuurlijk van mijn feestje ook wat meesten. En dan denk je wel even mooi van, ken ze nog wat meer spelen deze dagen? Dan bel ik Willem de Vries even op van, hey, is er nog een plakje in Noorderwien? En meestal probeer ik even bij platen wat ze nog instoken. En dan heb ik wel wat verste plakken, wist hoor. Maar ja, dat is de verzinnen is niet een soort, maar die meesten vinden het wel fijn om even te spelen, wist hoor. Dus, en dan probeer je natuurlijk wel plakken waar ze echt wel een goede gage, maar... Ja, want wat is er nog van het livecircuit oer intussen? We hebben corona gewoon even voor binnen de tribute en de coverbands heel populair worden. Dus een heel grote zaal, de kernpodia, toch een hele grote om dat soort acts. Is er nog wat oer van de authentieke, oorspronkelijke artiest of net? Nou ja, die is vroeger, dan gingen ze natuurlijk naar de jeugd. Of hoe heet dat? De jeugd... Zo, ja. Ja, dat soort dingen. Dat circuit hiest. En dat wie ik echt het domein van de alternatieve muziek. Maar Sint-Wurg, en dat is prima, speelt iedereen live. En dat is natuurlijk hartstikke mooi. Maar ik wil... de tribute bands die nemen natuurlijk wel wat rond in voor... Maar kun je het merken dat het consequenties had van die artiesten of net? Nou ja, eigenlijk wel, ja. En plus dat poppodium Sint-Wurg hartstikke groot moet wezen. Megalomanen, grote zalen, werkplaatsen. En daar wordt dan in spelen. En dan kerst je daar op een groot scherm zien wie dat stipje is op het podium. Ja. En dus ja, dat is net zo mijn wereld, wist je. Dus, maar iedereen die daarheen gaat, vooral geen, wist je. Ga je. Ik zou zeggen, ik heb het niet een oordeel hoor, ik wel. Maar het is niet om mij om dat te veroordelen, wist je. Ik bewandel een oorpaard. Maar het is wel heel lastig, ja. De poppodium. Maar ik snap, de poppodium moet natuurlijk ook overleven. We zijn alle Sint-Wurg afhankelijk van yield. En maar de politieke koers, dan wordt cultuur natuurlijk kwatten op... Het is al gauw een linkse hobby, hè? Ja, precies. Ja. Ja. En terwijl het gewoon cultuur, muziek in het algemeen, cultuur in het algemeen dan, en muziek dat... ik bedoel, daar kan iemand, daar kan ze een soort troost uit halen. En het is zo zonde dat futbezuinigen gebeurt. Want ik bedoel, het is voor heel veel mensen is muziek en cultuur echt een houvast. En ik bedoel, het meesten, ja, dat sleept en soms door moeilijke tijden. En dat is zo jammer dat soms een beetje onderwaardeerd wordt. Ik bedoel, het gaat niet alleen nog om geld, het gaat ook om emotie. En ja, was het veelst. Een beetje genieten van het leven, toch? Nou ja, precies. Ja. Dat is niet toeval. Je is dan vaak zelf naar concerten of best je te druk met die label en die artiesten? Nou, en werk. Is dit dan wel eens in VRA bewijzen van spreken of Beatrix? Beatrix vind ik natuurlijk bij Black Box Red bij die opening, maar ik koe daarvoor woeker ik wel peken heen, maar ja, dan zit ik weer mijn werk of ik ben het dan toch ook een keer geer op mijn sneeuwnieuw. Dus het wordt wel wat minder, maar ik probeer wel vaak dingen wel even mooi te pikken. Maar echt naar concerten, ik zoek jong naar Kneecap, maar ik in je van die loodsen. Dus Zingo of AVA. ja, dus spreek ik mezelf wat in, hè. Dus ik ben ook maar de meest. Ja. Vind je het tof, Kneecap? Ja, ik vind wel wat zij weer teweeggebracht heeft, vind ik wel heel tof. Ze hebben behoorlijk scherp, gewoon de politieke wind. Ja. Mooi verhaal. Ik neem eens de film, ik zo. Ja, zeker. Ja. Een beetje Trainspotting 2.0 voel ik het. Het is wel heel pro humor over. Maar even, het is een soort rap. Trio, duo eigenlijk. Mijn DJ erbij uit Ierland bij. Ze gaan over de hele verhaal in Gaza, de Palestijnen en Israël. Hij ze van al die dingen ropt. Ja. Nou, dat is best behoorlijk op cancelen. Ik ben net trouwens, en wol en echt, en rechtszaken. Nou, een hele omstreden groep intussen. Ja, zij stingen natuurlijk voor die Ierse zaken heel erg, hè. En ik wil... Ja, daar heb ik volledig in die ja, precies. En dat is juist natuurlijk in die film dat de Ierse echt onderdrukt wordt. Maar en daar is er natuurlijk parallel in hun optiek mooi Gaza. En daarom is Gaza van hun natuurlijk een topic worden. Maar ja, ik vond het gewoon heel erg leuk. Ik heb wel heel Papa Theo gaat maar net omdat hij te warrig is of net? Nou, nee, ik heb eigenlijk nog geworden. Het komt me heel slecht uit dat, ik hier wel een ticket, ja. Dus, maar kan wij me te vergeven omdat ik nog gewoon verplichting hier, jong. Maar ze vroeger ik dan de fear of missing out, maar nou heb ik zoiets van, het is wat het is. Toen wist ik een dagje oud. Ja, ik ben ook een oude saai, man. Hey, even de kronkel, Niers, een hele orenvraag, maar wie heeft het in taal en het is. Ja. Was de freestyle
Friestalige plaat nu gebracht? Heb ik Friestalige plaat nu? Dit is een Friestalige plaat op het label Audiosport. Nee, dat moet nog, potverdikken. Nee, niks Mats. Nee, Nee, dus dan bedoel ik het net. Maar Nee, maar dat zou wel heel mooi zijn om nog eens iets Friestaligs uit te brengen. er moet toch wel Friese artiesten daarop. Maar William Steen Strats natuurlijk, Electro Bardo is Fries. Ja. Moonloops is, dat nemen wij in plots import. Krulingen, wij, nou ja. Black Box Red natuurlijk. Bijvoorbeeld. Dus, maar de eerste Friestalige plaat moet nog komen dus. Die bent nog komen, ja. Ik merk wel dat er hele mooie dingen gebeuren in het Fries. En dat juich ik daar. Nou ja, er is een beetje een spotter, hè? Een talentspotter. Komt er wat talent op dit stuit? Even los van het Friestalige. Mij is wel nemen trouwens, ja, dat er Friestalige tussen zit. Nou ja, Immen natuurlijk. Die heeft ook volgens mij onlangs ik in de studio gehad. Komt nog. Oh, dat is ook hè. Ja. Nou, maar hij is voor mij een interview met die. Ja, dat vind ik echt die had echt een hele mooie plaat. Hele sferische, bijna minimal music. Zang, echt een hele kwetsbare vrouwelijke zangstem juist. Maar basic gitaar, maar het is heel sfeervol. Ja, zeker, ja. Laagjes. Ja. Speelt het natuurlijk op Explore Noord. Ja, Friestalig album uitgebracht. Wil ze eigenlijk al heel lang in Utrecht wennen. Klopt, ja. Mooi verhaal. Ja, zeker, ja. Dus dat is natuurlijk hartstikke mooi. Moto, Alexander Moto, Friestalige rap, Sint-Wurg. Ja. Dus die is ik hartstikke met taal bezig. Echt een talent. En uit de Zuidwesthoek, dus shout-out naar Gasterland. Ja, er komen zo'n soort mooie dingen nog. En ja, iets heel oors is dan weer Graaf Landgraaf. Punk, uitsprutsen. Ik bedoel... Ja, solo vind ik hem echt fantastisch trouwens. Dat is singer-songwriter, maar hij is ook onderdeel van elke punkband. Ja, en ik bedoel, dat mis ik wel eens een beetje, dat mensen zich echt uitspreken. Of ongeforceerd uitspreken, niet geforceerd. En hij is, ik vind hem wel puur en echt. Dus dat is wel een talent. Ja, er rent echt wel talent rond hier in Friesland. Ja. En Meijten natuurlijk, Friestalig. Meijten Veenstra. Ja. Graaf Landgraaf is dan weer Nederlandstalig natuurlijk. Maar... Ja, hij een import Limburger, hè? Ja, mooi in de muur. Fries. Ja, Sabri. Ja. De eerste Limburger die de kleine prijs van Friesland heeft. Hey, maar Immen, dan was ik net de neiging om dat voor het u te brengen. Ja, maar zij heeft al die plaat weer al uit. En ja, ik weet daar even te let mooi. Maar goed, er is ik nog wat contact is of zo. Maar dat zou wel mooi zijn, ook iets uit te brengen. Of iets kliekers. Maar ja, Friestalig luidt dan wel. Dat zou nog wel mooi zijn een keer. Ja. Wat ben de plannen verder? Ja, dit dat trots zetten of was toch dingen organiseren, was er oren dingen doen? Er komt natuurlijk een jitje feestje hoor, maar los ervan. Nou, ik heb Grut Nijs, Willem. Nou? We gaan nog 4 weer terug. Ja. Ja, nee, het is te leuk. Ja. Ik merk wel dat ik mijn aandacht een beetje verdelen moet onder de platen, dus... Het zal niet 26 platen worden in 4-4, denk ik. Nee, maar er was er 2 banen bij nog, hè? Ja, nee, precies, ja. Dus, nachtportier ook. Nachtportier, ja, momenteel. En koerier. Dus... en platenbaas. En platenbaas. En Heid. Ja. En dan heb ik nog een seizoenkaart van Cambuur. Dus, dat gaat er wel goed mee. Ja, zeker. Ja. Waar zit Op een hurricane. Ja, maar wij zitten in het hoekje. Oké, dat is de verste groep? Nou, ik ga maar met zo'n. Ja. Oké. Ja, hartstikke mooi. Ja. Nee, ik ben nog weer te skieterig om daartussen te staan. Maar dat is ik... daar ben ik weer te soft van je. Ja. Maar ik bedankt. De Eredivisie even in. Zeker, ja. Dat ziet er goed uit. Zeker, ja. En dan... Ben je altijd al vol voetballiefhebber geweest? Ja, altijd. Zelf voetballen? Zelf voetballen? Ja. Nee. Balk. VV Balk, ja. Ooit kampioen worden, maar VV Balk 1 in de zaal. En verder beperken de... Nou, je bent een mooi hoogtepunt, hoor. Zeker, ja, zeker. Ja. Komt er nog een proto in die hoeken van Friesland? Af en toe. Mijn ouders wen je er nog. En mijn... de familie wen het er nog een beetje. Maar en ik kom er nog graag. Ik Gasterland mooiste plak op Ierden. Dat is natuurlijk sowieso. Ik film ik echt een Gasterlander. Misschien wel meer als Fries, maar... dat denk ik niet. Maar ik film wel echt een Gasterlander. Ik ben wel heel trots op. En mooiste plak op Ierden. En wat zoek ze? Ik kom er graag, maar ik ging er graag waarom naar Lauwert. Lauwert is voor mij wel echt thuis worden. Echt een loffelijke stad. Ja, dat krijg het vertrouwen van een dorp.
Maar ik wil weer het onzichtbare. Ja, en tijdens Grace van Amsterdam, dat zou je met de grut worden eigenlijk. Grace zoek ik wel heel leuk, vind ik, ja. Maar daar had ik wel een hele mooie bloeiende muziek zien. Hè? Maar ik vind dat Friesland meer gebeurt. Toch wel? Ja, echt talentondersteuning. Ik vind dat hij echt actief. Grace is vooral Vera en de Oosterpoort. Maar er is niet... er zijn wel een paar leuke dingen, maar in mijn optiek gebeurt er in Friesland meer en er is meer mogelijkheden, speelplekken voor Friesen. Ja, en is die Friesland tenminste dat we het altijd hoe de hele provincie wordt. Ja, precies. Ja. Ik heb toch het idee dat het al heel lang zei is overigens. Dat die sterk Grace, die slokt ik een heel product op van het platteland. De ommelanding. Ja, precies. Ja, want ik kan geen poppodium in Veendam opnemen. Nee, dat zeg ik net dat er leuke bands komen. Dus, nee, maar goed. Weinig broedplaats. Ja, en echt vanuit Lauwert wordt er gewoon een soort door de popkoepels de provincie terecht bij betrokken. Ja. Nou ja, en die gaan natuurlijk drie stevige popzalen in Friesland. Drachten, Iduna natuurlijk, Balburg, Snits. Ja. Dus ik ben mooi verdeeld, toch? Ja, zeker. Echt de driehoek Leeuwarden, Sneek, Drachten, hè? Ja. Dus ja. Nog even, stel je voor, als er een dikke hit. Ja. Kist dat dan organisatoris of nou? Aniniers, huppa. Ja, het zoeken, hè? Dan komt op hier een hippe Amerikaanse grote krantensite te lonen. En die in ieder van die ex die krijgt een 5-sterren behandeling. Ja, nou ja, dan... En de mailbox rent door en dan krijg je gewoon in eerst 20.000 koopverzoeken. Nou, dan wordt het heel snel. Is dat een nachtmerrie of een droom? Poeh. Ja, dat betekent... Is er ongetwijfeld op de bank wel eens benauwd af? Nou, dus nee. ik natuurlijk altijd die liedse aantal. Ja. Dat is echt te behappen. Ja. Maar dan eerst 20.000, meneer Theo, en binnen een week. En kunt u dat regelen? Ja, nou, ja, nee, ik zeg altijd, het zo mooi was dat er een keer klappen bij zit, maar verder dat denk ik niet. Nee. Dus ja, huiswerk voor de komende weken. Wat is? Ja, nou ja, dan is er natuurlijk meer geld. Dus dan is er, maar ja, dan wordt er wel snel handelen worden. Ja, dat zal wel spannend worden. Ja. Maar zo is dat ook in, organisatorisch? Ja, ik moet me nou gelezen niet ingooien, hè? Dat weet ik niet, hè? Maar ik bedoel... Het hongermeisje. Ja. Ja. Nee, maar sommige steden in de business, of nou, laat maar komen. Ja, nou, dat is mijn insteek. Of insteek niet, het kan natuurlijk ook, het kan niet ook komen. Ja, ik bedoel, het is Kensington ook gebeurd. Dus ja, en die zit natuurlijk ook op mijn hele labeltje in het begin. Maar we trappen die stiekem zelf wel eens op een commercieel idee. Dus Nee. Ik heb... Zeg het net dwaal. Nee. Dit is wel goed verkeepje. Nee. Het is meer... Is die heel goed inhouden dus? Ja, maar ik bedoel, omdat mijn hart daar niet luidt bij de platte commerciële muziek. Ik bedoel, ik heb nooit het onbod gekregen. Maar er zijn wel eens dingen bij die klinken gewoon wat te poppy voor mij. En dan denk ik van ja, dan is het niet bij mij op het juiste adres. No way. Nee, no way. Maar ik bedoel, dat klinkt ik zo respectloos. Maar dat is niet... nee, dan ben wij niet veel gaan maken. Dus... Nee, dat is... en daar zie ik mijn muziek niet op uit. Het is in eerste instantie... Het zou natuurlijk mooi zijn dat iets echt mijn hart luidt en de artiest zijn hart bijluidt. En wat helemaal past binnen het audiosportkader, dat een keer erom reikt. Dat zou natuurlijk wel hartstikke mooi zijn. 4 jaar onderwijs en ik heb het idee dat het een spit van haast. Het is net een avontuur worden, dat is inderdaad in een soort nachtmerrie eindigen of zo. Nee. Was slepeloze nachten aan. Maar ik kan me voorstellen, maar het had een heel product met contacten opleveren. Zeker. Ik bedoel, ook hier 4 jaar verleden niet verwacht ik dat ik komend weekend een paar Belgen, een paar Amsterdammers, een Amerikaan en een Engelsman hoe de vliegen zou hebben. En nog geregeld met tour als ik. Dus nee, dat is echt een verrijking. Ik bedoel, dat ik niet zelf de wereld doe en de wereld komt bij mij, is dit goed, wist je wel? We gingen door Black Box Reds, we gingen door Electro Bardo. Even als labelbaas, vreek je maar even, welke artiesten moeten wij vooral jaren bij die? Tuurlijk, alle bladen. Ja, dit is heel gemeen. Ja, maak even schaamteloos reclame. Ja, nee, ik ken geen keuze maken. Neem een PR, gewoon willekeurig dan. Nou ja, sowieso Black Box Red natuurlijk, de laatste plaat.
Ja, dit is puur wat nou in me opkomt. Ja, dat is ik. Dat maakt mij de schuld, ja. Nee, maar dat is zonder enige vorm van hiërarchie. Black Red natuurlijk, een van de laatste platen. Sleeper Nell komt er aan. Daar heb ik een cd van uitgebracht. En we hebben nou daar komt ook een vinylplaat van. Ja, lees even nu waar Sleeper Nell is. Sleeper Nell is muzikant uit Grace. Zij zit bij mij in de Talma in de band. Maar ze maakt het hele orenmuziek bij mij in de Talma. Gewoon een hele mooie, pure singer-songwriter. Luister je dat vooral ik en keep je die plaat dat die er is. Die zal waarschijnlijk in het najaar uitkomen en dan proberen we daar een mooie release show buiten. En de cd is al uit en digitaal is al uit, maar we zijn deze plaat is te mooi om ik niet op vinyl te doen. Nou, Electro Bardo natuurlijk. En de jongens binnen lusten verder niemand mooi, toch? Ze zijn al bezig met naaimatiaal. Dus dat zei je dus nu. Ja. Maar goed, daar laat ik in druk op dat zij er clear verbinden. Dan komt er misschien wat naar en hopelijk weer via mij. Dus, Ja. Nou, er is een site van die label. Daar kan mensen zich verdiepen in alle acts die haast en alle platen die uitgebracht haast. Ja, luister je dat alle keer even. Ik bedoel, elke plaats met dierbaar. Ik bedoel, elke plaat heeft voor mij een verhaal, wist wel. Dus, maar goed, dit weer een van de meest recente dingen. En welke plaat draait even los van die label? Graag. Ben er nog platen naar het oren aan de ear die opvallen? Nou, momenteel luister ik heel veel Rosalia. Ik bedoel, daar kan je niet omheen. Hè? Ik weet niet als de... Een bijzonder verhaal. Ja. Is een beetje pop meets classic, meets singer-songwriter, meets new soul-achtig. Ergens is het heel experimenteel, maar het is ook wel weer... die plaats oude aan de week uitkomen en die luister ik nou een soort. Ja, daar wil ik van zijn dat dit is echt een wereldplaat. Ja, is dat eerst bij de kritieken? Ja, want eigenlijk wel. Het zit wel een paar dingen. Spanje, hè? Ja. Het is een beetje de Night of the Opera 2025, denk ik. Ja. Maar daar luister ik wel naar en heel soort alt country, dat soort dingen. Kathleen Edwards luister ik nou, Waxahachie, MJ Lenderman, dat zijn dingen van vorig jaar, maar dat vind ik ook wel heel leuk. En dat soort dingen, dat vind ik heel mooi. Een beetje alt country, een beetje melancholisch, een beetje duister. Beetje duister, maar ja. Traantje hier. Traantje daar. Ja, nee, maar ja. Heel breed. En ondertussen wat mopper op Cambuur. Nou ja, dat weer hartstikke goed. Dat hartstikke goed, hè? Ja. Nee, ik ben wel een ding om op te mopperen. En nog weer audiosport dus. Zeker, ja. En mooie dingen die er al zetten in Lauwert. Ik bedoel, de binnen mooie initiatieven die wij aan binnen. Er gebeurt in min of gebeurt er een heel stuk op cultuur, op literatuur, muzikaal. Dus ik hoop mijn werking bij te dragen. En Merk je dat het borrelt vanwege de tijd waarin we leven? Ik wil net botten links-rechts gaan, maar het is net altijd even pro-cultuur. Nee. Zeker net in de alternatieve hoek. Merk je dat er een generatie nou ook opstaat om mijn muzikanten of oors die zich beginnen te manifesteren, dat er een soort gewicht komt? Ja, ik denk dat dat altijd wel wat wist. Maar merk je het borrelt het wat of net? Wat ik niet de vinger op lees. Ik bedoel, het feit dat Asterix of Beatrix in het weer besteedt. Dat en mijn succes, hè? Mijn succes, dat is natuurlijk een hele mooie stap. Ik bedoel, dat mist week in de stad. Ik bedoel... Herinner daar jonge meisjes om? Ja, daarin ik wel jonge meisjes rond. Ja, ik bedoel, volgens mij is ik wel een soort vrijwilliger. En natuurlijk de Academie voor Popcultuur is natuurlijk een kloppend hart van de popcultuur. Die drive ik wel. Die drive ik, ja. En die zie ik elkaar ik weer op. Ik bedoel, dat bij mooie broeinesten weer wat kan gebeuren. En ik vind Podium Explorer is een hartstikke mooie plek voor misschien iets meer dan de literatuur en de dingen. En theater, maar ik een heel mooie plek. Dus ja, er gebeuren dingen en was toch zoals de poppodia in de provincie. En ik merk gewoon ook dat echt in de provincie dingen gebeuren. Er ben, nou bijvoorbeeld in Balk had ik een kerkje, ik een poppodium, wist wel. Dus dat heeft meer. Dat die dorpen die het Sint-Wurg ik een vervallend kerken weer wat in gebeurt, wist wel. Ja, is die hele culturele wereld vitaal genoeg om eventueel nog Joks Ruïne te overleven? Dat vind ik lastig. Ik denk dat het al een soort eigen bussen met. Er gebeurt al een protte, hè? Ja, en een soort vrijwillig natuurlijk. Ik bedoel, misschien koert ik niet op, jij die in zand, of dat weet ik niet. Ik bedoel, en je moet ik knokken van je plakje, maar ik bedoel, het wordt wel het regen natuurlijk, maar het wordt wel dreger, ja.
Dus ik moet je dat net om. Nee, en het jouwt ook weer energie. Hè? Nou, het is Je moet jezelf eruit vinden. je wordt strijdvaardiger. Ja. Ja, ik bedoel, wat ik zelf al gedaan heb, is ik kan er nog zonder subsidie gebeuren. Dus in die zin, ja. Ja, Ik zit er maar dubbel in. Ik vind eerst als ik het spittig nodig kan, daagt ik iedereen weer uit van, nou, als dit zo belangrijk is, ja, nee, ga het dan doen. precies. Ja, daar vind je voor. Ja, ik bedoel, hoe heet het? Ik heb ook kritiek op bepaalde subsidiestromen. Dat ik denk van ja, een peel van 2 meter heeg en dat zet RSL en dat is kunst. En de betelste krijgt x aantal subsidie voor een aantal. Krijgt een bedrag ver, wist hoor. Ja. Maar ik wil ook zeggen dat er dingen gebeuren, maar subsidie waarvan ik denk, ja, dit is echt de toevoeging, verrijking van uw leven. Ja, als ik heel smaakafhankelijk natuurlijk. Ja, uiteraard. Vooral hier een commentaar bijvoorbeeld op Arcadia. Ja. Koest je er wat in vinden of net? Ach, ja, dat is, ik bedoel, als je wat bouwwerk hebt in, dat we een hartstikke mooi plakje in de stad. Ja, ingewikkeld. Ik vind dat ingewikkelde Ja. discussies. Van ben dit geldverslindende overbodige project? Nou voegt het wat daar. Ja. Kost het gewoon een keer, eens een keer. Ja, is het maar. Ja. Ik kom er net uit. Dus ik bedoel, ik ben wel Cambuur supporter, maar wat is daar voor geld heen in oud aan hier? Nou, ik weet nog eens de begrutting mij kregen naast. Ja, Oh, ja. te weinig. Ja, dat gaat niet goed, hè? Nee. Maar ik bedoel, dat is ik, en ik bedoel, Maar de gemeente staat nou wel uit uw reet, hè? ja, het idee, hè? ja. Ja. Misschien met de audiosporten maar instappen, sponsor. Nou ja, of die seizoenkaart vandaag in die zomer wat duurder. Ja, dat ken ik. Maar goed, het kost alle heel de mooie dingen. En dat is, zullen bezinnen, ik kan weer eens ik wel weer een uithangbord voor de stad. Hè? En dat is cultuur ik. De komst net uit dus. Nee, dat is gewoon te lastig. Ik bedoel, wie er maar meer geld. Ja. En dan... Maar ja, er is wel een heel veel. ja, precies. Maar ja, daar weeg ik niet. Nou ja, ik heb er niet zo wel wegen, maar ik bedoel, dat is wel een heel lastige discussie. En ik bedoel, ja, sommige dingen heb ik niet echt altijd verstand van. En dan kan ik wel wat zeggen, maar dan is dat ik schreeuw in het luchtledige. Dus de meesten die er ook in, die weten dat beter. Ik ben er toch even weten. Hoe is het om nachtportier te zijn? Nachtportier, ja. Courier kan ik me alles bij voorstellen. Bij een platenlabel dat ik er intussen aardig mee in de muziek werd, daar had ik wel een idee bij. Ja. Nachtportier, natuurlijk, ik weet wat het inhoort. Ja. Hoe lang ben die nachten? 8 uur. Maar is het... Is wekker bluwen, Ja, nee, dat gaat helemaal sloopt dus thuis komt? Nee, nou, als ik thuis kom, dan ging ik wel gelijk onder de wol. Maar dan ben ik altijd wel vrij snel wekker. Dus... Was er nog rondjes erin of zo? Ik ben in rondjes, ja. En ik met een paar dingetjes even wel, een beetje oprommen en zo. En dan heb ik daarna wel tijd om iets rustig om te doen. Ja. Even voor het label Ik natuurlijk. vind het een intrigerende baan. Ja, het kwam op mijn paard. En ik zal niet zeggen dat ik dat mijn hele leven nog wil doen, maar... Had wel iets. ik vind wel, het heeft wel wat, ja. Ik bedoel, we kennen niet alle keer fulltime in de cultuur werken, dus dan doe ik dit wel even. Hoeveel nachten in de week is zo? Gemiddeld draaien. Ja. Dat is wel mooi genoeg tegen. Hè? Ja, zeker. Ik heb nou weken van 2 nachten en dan denk ik bijna weken vrij en dan daarna weer 4 nachten. Zo. Dus nee, het is een... Plaatje draaien, artiesten scouten, ja, precies. de laatste rekening betalen. Ja, dat vooral, hè. Ja. Mooi man. Nee, het is... het valt me alles mooi. Ik bedoel, het nachtritme is wel dreig, maar ik bedoel, daar komt zo'n beetje in. En het werk aan zich is niet heel dreig, maar het is ook wel leuk. Het is een uitdaging. Dus ja. Dank je wel. Succes. En En nog 4 audiosport. Dat ook hartstikke bedankt. Ga ervoor jongen. Yes.